Hé, gezellig. Bespaar je de moeite? Doe toch niet zo moeilijk. Je kan toch wel één glaasje met me drinken? Oké. Als je mij belooft dat je me daarna met rust laat. Santé. Santé. Ik mis iets. Van wat voor muziek hou jij? Nou, ik zie dat wij meer gemeen hebben dan alleen de kunst. Schubert. Ik hou van Schubert. Jammer dat hij zo jong gestorven is. Had nog zoveel moois kunnen componeren. Wat kom je nou eigenlijk echt doen? Ludo, waarom altijd zo achterdochtig? Morgen maken we elkaars leven weer moeilijk, maar vanavond hebben we vrij. Ik mag je graag. En ik vind je woest aantrekkelijk. Maak je geen illusies. Ik beloof je dat ik het vanavond beschaafd zal houden. Goed, je glas is leeg. Ik laat je even uit. Nu niet meer. Ik dacht dat wij inmiddels wel vrienden waren geworden. Maar jij hebt je ook zo opgesteld, dus waarom heb je dat dan gedaan als blijkt dat dat helemaal niet de bedoeling is en dat dat gewoon veel te ver gaat? Niet professioneel van me. Ik heb het volkomen verkeerd ingeschat. Het is gewoon niet gezond. Ik had dit als hulpverlener eerder moeten inzien. Nee. Nee, weet je, het is echt helemaal mijn fout. Ik had jou nooit zo onder druk moeten zetten om erbij te zijn. Toen ik die envelop opende met de uitslag van die gentest. Ik had jij daar nooit mee lastig moeten vallen. Maar, weet je wat nou zo gek is? Ik dacht dus echt dat ik aan de beterende hand was. Dat ik bezig was mijn trauma te verwerken. Dat ik veel meer voor mezelf durfde te kiezen, maar ik had het dus blijkbaar helemaal mis. Ik dacht dat wij vrienden waren, maar ik heb vriendschap verward met afhankelijkheid. Je moet het jezelf niet aanrekenen. Ik had het als therapeut moeten zien en ik had de sessies moeten stoppen. Ik was er zelf ook bij, hè? Hou op met jezelf de schuld te geven. Je snapt het niet. Ik ben verliefd op je.